Oh, zo, daar ging één bijna. Matthijs valt en breekt zijn nek. Mario aflevering 23. Volgens mij is aflevering 26 een jaar. Hoe kun je het uitspelen voordat het jaar voorbij is? Dat wil ik echt wel hebben. Maar het is niet zo dat ik er dan een jaar over heb gedaan. Even de reminder. Alleen maar 15 uur meer. Dan dat eigenlijk is het al niet. Ja, maar ja, waar was ik gekomen? 100 sterren op de DS? 82. Ja, nee, 82, want dat weet ik nog, want ik heb dat erin gelaten in de video die ik geëdit had. Als je die gekeken had je dat geweten. Ja, ik de klok, heb je die al uit? Nee, alleen nog 100 punten. Oh, daar gaan we mee bezig. De 3. En die 3, wat doe je? Ja, dat is de 9. Dat was de bedoeling, hoop ik. Ja. Dus ga jij nog iets leuks doen? Ik moet nog steeds aan die kutfilm. Nou ja, de kutfilm. Ik moet nog steeds aan Installer 2. Oh ja. En mijn moeder zou mee. Maar nu zegt ze, grapje, weg op de vakantie. Doei. Jij moet dus nog steeds naar Inside Out 2. Ja. Misschien moet je gewoon een keer gaan. Mijn moeder wou mee, dat was ook de bedoeling. Maar ja, toen uiteindelijk heeft hij niet gezegd van, ik kan nu en nu. En ja, nu gaat het op vakantie. Gaat gewoon over, er is een schurk. Pakken hem. En in de volgende films kwam dat die broer er nog bij. En allemaal nieuwe familie, allemaal nieuwe karakters kwamen erbij. En in de eerste film kwamen ze gewoon niet terug. Gewoon helemaal niet. Nee, sprak je de broer gewoon niet. Jawel, die was er wel bij dat feest op het einde. Oh. Maar er wordt niks mee gedaan. Er komt waarschijnlijk toch wel ooit weer verschrikkelijk even bij. Ik hoop dat ze hem dan wel goed maken. Ik hoopte dat dit gewoon. Maar er komt ook een Toy Story nieuwe. Ja, er komt ook een feite. Incredibles, komt een nieuwe. Een nieuwe Zootopia, een nieuwe Vaiana. Ja, klopt. Ja, alleen maar vervolgen ook. Allemaal vervolgen en ze zijn hopelijk allemaal iets beter dan de Spikkelen. Oh, en er komt Sneeuwwitje live action. Oh ja, haat live action remake. Stop er gewoon mee. Ja, maar ik heb daar gewoon een nieuwe geanimeerde versie. En niet een nieuwe half geanimeerde versie, waar dan ook soms wel weer echte mensen in zitten. En de rest is wel geanimeerd, dus eigenlijk is het niet helemaal live action. Dus ze willen ook dan The Lion King maken, maar dan met echt uitziende leeuwen. Nee, hou het geanimeerd. Nu willen ze er nog één maken. Waarom nog één? Ja, nou, omdat die film ook heel erg goed deed, volgens mij. Oh, ja. Dat bedoel ik! Ah! Ja, maar je gaat het veel te snel. Je hebt echt zat tijd om dat te doen. Je gaat het ooit doen. Deze aflevering misschien toch wel. We hebben eerder heel lang vast gaan zitten met de Rainbow Rider. We zijn nu gewoon bij het moment gekomen dat fucking Mr. Beast gecanceld wordt. En dat hij nu illegale loterijen doet blijkbaar en zo. Ja, fucking meneer Beast wordt gecanceld. Ja. Maar hij heeft nog steeds veel geld. Dus ja, hij doet nog steeds gewoon YouTube volgens mij. Ja, maar gekocht. Mensen vinden hem nu niet heel erg. Geweldig, ja. Blijkbaar was de organisatie niet helemaal lekker of zo. Wat ik gelezen heb. En heeft een chocolade even. Hij zegt dan altijd zo van: is lekker gezond en weet ik voor 5 ingrediënten of zo. Kun je goed eten, heel lekker, yummy, yummy. En dan blijkt dat het gewoon. Een chocolade, wat een pakje. Dat is bij elke chocoladereep. Dat is niet. Ja, maar blijkbaar maar Mr. Beast het nog ongezonder of zo dan. Ja, dat denk ik niet. In ieder geval, het is dan wel false advertising. Ja, dat wel, maar ik denk niet per se. Want dan zegt ze van: het is gezond en dan is het niet gezond. Dus. Ik ben zo. Waarom ga je voor elk muntje die letterlijk op de rand ligt en er bijna afvalt? Dat zeg ik, wil snel klaar zijn. Ja, maar zo ga je niet snel. Het is ook trouwens alweer af. Dus waarom gaat het jaar zo snel? Wist je dat we al eng dicht bij oktober zitten? En dat was al Halloween. En Halloween gaat. Oh, Halloween. En Halloween is leuk, maar dat is leuk. Dus dat gaat snel. Dus dan heb je alweer november en dan heb je weer december en dat is het jaar weer voorbij. Dan ben ik bij jaren en dan is het bijna bij lente. Dan is het oktober. Dat is dan bijna bij Halloween. Als ik het fucking jaartierlist zou maken, zouden oktober, november en december allemaal net. Februari, maart vind ik altijd een beetje, ja. Weet niet. Ja, dat zijn ook een beetje de. Maar februari is kort. Dat moet je ook bedenken, hè? Februari is kort. Carnaval lijkt me nog wel leuk. Carnaval vind ik echt verschrikkelijk. Ik wil sorry voor alle carnaval-liefhebbers aan Brabanters.
in de reacties. Ik hou niet van carnaval. Ik heb zeg maar nooit carnaval echt gevierd. Dus ik wil het echt een keer vieren en dan mijn mening geven. Ik vind de muziek ook kut. De muziek is kut. De muziek is gewoon typische Nederlandse muziek. Nee, het is gewoon carnaval. Het is gewoon shit muziek. Maar het is gewoon, mensen drinken zoveel dat ze gewoon niet meer weten waar ze naar het plaats van hun huis. Heb je die net nog gek? Ik leef nog niks vanavond, ik leef. Woe! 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 Ik ben eigenlijk 10 meter naar beneden gevallen. Woe! Ik geloof het, want ik ben wel een beetje gevaarlijk. Want als je dus naar beneden trekt zoals dit, dan ben je dus dood. Ik denk 60. Ja, zoiets. Misschien moeten we dit bewaren. Misschien moeten we eerst Rainbow Ride. Dus dan in ieder geval nog sterren deze. Ja, misschien moeten we dat gewoon doen. We moeten gewoon beginnen met een van de drie sterren die je nog nodig hebt in Rainbow Rise. Zodat je tenminste elke aflevering nog een ster gehaald hebt. Dat denk ik wel goed. Dan kunnen we deze kut zeggen wat laatst gedaan. Zou ik gelijk voor 100 punten gaan? Je kunt een poging doen, I guess. Het scheelt wel, je hoeft niet per se de blauwe munten te pakken. Je moet wel ooit een keer helemaal naar boven daar. Want, er zit zo'n bom en je hebt een kanon nodig voor één ster. Maar je hoeft niet de blauwe munten te pakken als je de blauwe munten nog wil halen. Oké, maar ga je naar het schip of ga je naar het huis? Ik moet eerst boven komen, oké? Ik ga naar het huis, dat is links. Dat is rechts. Ik ga links. Je kunt gewoon eroverheen springen, hè? Je hoeft niet een beetje te doen. Weet ik, maar ik ben cool. Niet zo cool! Ik ben niet zo cool! Oké, ik ben cool. Ik ben heel cool. Double jump. Ja, dit gebeurt dus elke fucking keer. Bij deze ster. Jij leert er echt nooit van, nou. Jij hebt deze set volgens mij 3 keer geprobeerd. En elke 3e keer is dit exact gebeurd. Dat je vergeet te double jumpen, omdat je niks ziet. En niet dat platform pakt. Ja, ik zie niks. Wist je dat ik wel ooit bij het huis ben gekomen? De deur. Dat weet ik wel. De deur is een wall jump op maken. Want je moet wall jump eruit. Waarom is dat hier niet zo, dan? Omdat dit eerste spel Mario Bros. Waar walljumpen bestaat. Het is de eerste keer dat Nintendo dit doet. Ja, dus klopt. Maar waarom hebben ze dan niet voor de remake het wel even iets beter gemaakt? Ze hebben het voor de remake beter gemaakt. Of voor de 3D All-Stars versie. Ja. Omdat ze voor de 3D All-Stars versie gewoon die spellen op één kaartje hebben gezet in plaats van de echte hand. Ze hadden heel veel problemen kunnen. Ze hebben de BLJ gefixt. Ja. De beste glitch in het spel. Klopt. Waarom hebben ze dat wel gedaan? Omdat dat al op een versie van het spel was, dus heb ik die versie er gewoon opgezet. Double jumping. Ja, ja, kijk, daar is de ster. Dit gaat niet vallen, hè? De plank niet, nee. Dat ook niet. Oké. Okay. Er is wel wind, maar... Op de plank? Nee, op de boot. Oh, wind. Je moeder is wind. Oké, dat is tenminste een ster in de aflevering. Een ster! We hebben tenminste elke aflevering 1 ster gehaald. Ga je nu niet weer eerst nog dicht op klok proberen? Nee, de big house in the sky. Ja, het is alleen nog dat. De kanonster waar ik het over had. Waar je dus alle walljumps voor moet doen. Dat gaat nooit lukken. Dat moet. Ja, dat gaat dus nooit lukken. Ja, het moet, maar ik ga geen 30 afleveringen. Het moet, ja, ik kan er niks aan doen. Ja. Dit is een haakt, je kunt gewoon vallen als je dat... Ja, kijk, het gaat nu om mis. Goed spel. Dat ging beter. Dat ging wel beter. Dat is heel schuin. Wauw. Wat? Oké. Nee, dat is gewoon jij die dom bent. Dat krijg ik vanaf. Doe je gewoon die volume dus hadden gefixt, dan was ik nu al boven geweest. Ja, klopt. Van Mario Vegas en DS hadden gespeeld in plaats van dit. Oké! Okay. Oh, wie is dat nou? Ja, oké. Okay. Daarom moet je die niet flippen, jij bent niet cool. Ik doe niet. Geen succes. Ja, waarom kan dat? Waarom maak je constant die hoek? Je gaat constant naar boven, dat moet niet. Dat is niet de bedoeling. Zou ik het 1 keer voor jou proberen? Dit is de illusie. Nee, dit is de illusie. Nee, maar je zei net dat je dat als optie had. Ja, dus dan heb je alleen niet de 100% zelf gedaan. Natuurlijk zie ik dat als optie, maar ik wil het zelf halen. Ja, ik kan de afleveringen opnieuw.
Dan ging je mee akkoord. Ja, jij hebt 15 minuten geleden zei ze van, nee, jij moet het doen. Dus, ja, ik weet hoe lang dit gaat duren. Jij gaat akkoord. In principe hoef je het één keer te doen. Het is voor de illusie, toch? Je zou er bijna in trappen. Je bent er al echt getrapt. Oh. Met de tijdsding gaat het beter of zo? Nee, was niet. Niet spremmen. Oh. Dat pakken, dankjewel. Ik weet wanneer je moet springen, maar je moet wel precies timen. Ja, maar als je gewoon die schuine sprong niet maakt, dan kom je gewoon bij het hart en dan kun je gewoon gratis healen en dan... Ik heb hem telkens wel in het begin, maar... Ja, maar je moet het zo vaak doen dat je uiteindelijk wel gewoon een keer opkomt. Het is gewoon moeilijk. Ik vind Waljumps in het spel ook kut. Ze zijn gewoon veel te precies. Nou, ben ik blij dat er maar één echt moeilijk Waljumps stuk in zit. Dit. Oké, daar is de bom. Oké. En dan is het kanon gewoon open en dan hoef je dat gewoon niet meer te doen. Volgens mij werkt het spel gewoon met als je de kanon opent en je pakt daarna een ster, blijft het open. Dus dat is hoe ik het altijd speel en dat is hoe ik altijd bij Dry World moet activeren. Dus bij Dry World, daar moet je dat water op het hoogste ding doen om bij de bom te komen. Dus meestal zet ik het water op het hoogste ding en dan pak ik de bom en dan is het kanon open en dan kan ik er gewoon altijd heen. En dan alleen nog rechts, de big house, en dan alleen nog maar de 100 munten van beide levels. Dus dat gaat een tijdje duren, dus we gaan waarschijnlijk gewoon afleveringen krijgen waarin je geen sterren haalt. Voor het eerst in de serie, dat is ook wel bijzonder eigenlijk. Waar is dat eiland ook? Oh, daar in de kanon richt je daar gewoon recht naartoe. Oh. Kijk, zie, kanon is open. Het kanon is open, oké? Het kanon is open. Ik ken dit eiland niet. Waar gaan we nu naartoe? Waar komen we terecht? Schiet gewoon tussen de regenboog, gewoon in dat rondje. Nee, in de cirkel. Daar is een hele cirkel heen. Hoezo? Ja. In die doos zit een ster. Spring. Dank je. Let's go. We hebben gewoon twee sterren. Twee. 4! Nog 4. Nog 1 ster in Rainbow Ride en dan nog de 100 munten sterren. We zien jullie in de volgende, wat misschien de finale is en misschien niet. Dat zien we dan. Doei.